Yes! It's been a while since I've entered this world. Hey, hoe gaat-ie? Dit is Astral Thunder hier. En welkom bij een gloednieuwe soort van oude serie, I guess, op het kanaal. Welkom bij Pyjama Sam, de helse jacht op de duistere nacht. Oftewel, welkom bij Kinderspellen. Dit is iets wat ik echt al een hele tijd weer wil terugbrengen op het kanaal. Gewoon omdat ik het leuk vind en omdat het kan. Het is een hele tijd geleden sinds ik voor het laatst een kindergame gespeeld heb. Volgens mij heb ik begin 2017 de serie Spy Fox gestart en die heb ik nooit afgemaakt. Het wordt hoog tijd dat ik daar eens even verandering in breng. Ik ga gewoon even Pyjama Sam, de helse jacht, de duistere nacht, spelen. En ik ga hem daadwerkelijk afmaken ook. Dus dat wordt één heel groot feest. Ik had er heel veel zin in, want het is gewoon een ontzettend leuke game om te spelen. Verdomme. Het wordt absoluut één groot feest. Kan ik je nu al vertellen. Dus, het hele idee van deze game is eigenlijk gewoon vrij simpel. Pyjama Sam probeert zijn... nachtvrees, laten we het zo noemen, te overwinnen. Hij is gewoon bang in het donker. Niet dat ik iets heb tegen mensen die bang in het donker zijn trouwens. Ik weet dat er aardig wat mensen zijn die bang zijn in het donker. Dus als jij zo'n persoon bent... Sorry als je je beledigd voelt. Was niet mijn bedoeling. Maar goed. Sam spendeert deze hele game gewoon aan het overwinnen van zijn grootste angst. De duisternis. En daar houdt het eigenlijk ook wel bij op. Oké, de bedoeling is als volgt. We verzamelen sokken. En we zoeken naar de spullen die wij nodig hebben om in de wereld van duisternis te kunnen overleven. We hebben nodig een masker, een broodtrommel en een zaklamp. Nou, simpel genoeg, toch? Nou, dan moet je ze eerst even zien te vinden. Hey, daar is het eerste item al, het masker. Best wel redelijk makkelijk te vinden zo. Dan denk ik dat ik ook wel weet waar de andere spullen liggen. Ik weet nog wel dat ik in de andere Pyjama Sam spellen ontzettend druk ben wezen zoeken naar de rest van de spullen. Naar zijn cape in ieder geval. Want het is ook ontzettend vaak voorgekomen dat hij zijn cape moest zoeken. En dan zit hij echt op de meest tricky plek die je kan bedenken in de hele fucking game. Dat is best vervelend als je bedenkt dat je nog een hele game door moet spelen. En als je niet eens even door het eerste stuk van de game komt, zoals ja, eigenlijk gewoon het zoeken naar je spullen. You got a problem. In ieder geval, we hebben alle drie de spullen hier redelijk snel gevonden. En we zijn zowat verblind door het best wel felle licht van Pyjama Sam's zaklamp. Om in je kast te kruipen nog wel. Oké, this is gonna be good. Het is een hele lange tijd geleden trouwens sinds ik dit spel überhaupt voor het laatst gespeeld heb. Dus... this might take a while. Hallo? Is daar iemand? Maakt op zich niet heel veel uit, want het is gewoon een heel leuk spel om te spelen. Ik geniet hier ook gewoon oprecht van om dit gewoon weer terug te zien. Het ding is, ik heb deze spellen ook gewoon als klein joch van 7 ontzettend veel gespeeld. Poot, Freddy Fish, Pyjamas, ik vond het fantastisch. Pyjama Sam in de helse jacht op de duistere nacht. Dat wordt nog even wat, jongens. Auw! Ik vind het heel knap dat hij dat overleefd heeft. Het hele ding is, heel veel mensen vergelijken deze game met een soort van drugstrip. Want dit is gewoon letterlijk wat je krijgt als je aan Humongous Entertainment de pure definitie van drugs geeft. Een wereld vol met dit soort bizarre shit. Ik zal ze maar oprapen. Ik zit maar een tijdje af te vragen trouwens van...
is alles wat we hier in deze games, specifiek de Pajama Sam games, is dit een droom? Is dit echt? Wat is dit? Ik weet het dat op de dag van vandaag nog steeds niet echt helemaal. Wat zeggen ze? Ik heb geen flauw idee wat ze zeggen. Hey, dat zijn mijn spullen, grafidioten. Oh man. Hoor zijn stem ook trouwens. Ze hebben echt de beste voice actor voor dit personage uitgekozen. Hij ziet er ook echt uit als iemand die zo'n stem zou hebben. Ik denk dat ze daarom deze gozer hebben gevraagd. Oké, sorry. Het is niet mijn bedoeling om de voice actors van deze game te gaan beledigen. Het spijt me zeer. Ik weet zeker dat ze er heel erg veel tijd en moeite in hebben gestopt om deze stem zo te krijgen zoals die is. Net als de animators van Humongous Entertainment er waarschijnlijk heel erg veel tijd en moeite in hebben gestoken om dat oog zo te animeren. Wat nu? Wat nu? Nou, laten we eerst eens even rondkijken. Want de bedoeling is ook, er zijn een aantal sokken verstopt in deze game. Ik wil eens wel even kijken of ik ze allemaal in deze game kan vinden voordat ik uiteindelijk duisternis te lijf ga. Als je wil, mag je het lenen. Bedankt. Ik vind het wel jammer. Hij doet ook echt alsof het de normaalste zaak van de wereld is. Hij praat tegen een boom. Kom op. Nee, ik denk echt dat dit dat dit zijn fantasie is. Dat hij het allemaal aan het dromen is. Maar ik weet het niet. Er zijn zoveel theorieën volgens mij over deze shit. Wat er allemaal aan de hand is. Dank u wel. We gaan gewoon doorlopen. Want anders dan komt het er nooit meer van natuurlijk. We kunnen... Het kan ook het huis zijn van iemand compleet anders, Sam. Dus het maakt helemaal geen ene donder uit van wie dat huis is. We gaan er uiteindelijk toch wel heen. Dus het maakt... Ja, het is wel het huis van duisternis trouwens. We kunnen drie kanten op. We kunnen naar de mijnen, we kunnen naar de aanlegsteiger en we kunnen naar het huis van duisternis. Laten we gewoon voor de grap even beginnen bij het huis van duisternis. Ik denk dat dat wel even een leuk ding is om eventjes bij te beginnen. Ik heb geen idee waarom, maar ik wil gewoon even hier beginnen. Oh god. Ik weet niet of dat jullie ook een heel vervelend gekraak horen, maar ik hoor in ieder geval een heel vervelend gekraak door mijn boksen heen. Het is niet bepaald fijn. Laten we in ieder geval eens eventjes... Oké, nu wordt hij opeens een heel stuk minder. We gaan richting het huis van duisternis en daarvoor moeten we dus die keien in dat mandje gooien. Nou, het is vrij simpel. Je pakt er één op. Kom op, Sam. Je kan er toch wel bij. Het is dat die keien leven. Die zijn nogal zwaar, inderdaad. Gewoon gooien. Ik zal wel wat meer wegen dan één zo'n kei. Als je heel goed hebt opgelet, dan zag je aan het begin van de game dat hij nog best wel een buikje had. Dus ja, dan zou het je niet heel erg gek veel verbazen. Die kei is zo heerlijk groot. Oh man, dit is genieten. Nou, even een touw klimmen. En dan is het even een kwestie van naar binnen komen, inderdaad. Bam! Dat ding bleef verrassend lang in de lucht hangen. Hallo? Iemand thuis? Ook even geen reactie of zo van wie dan ook hier. Laten we gewoon eens even een klein beetje... Wat de shit? Kwam dat uit zijn neus of kwam dat uit zijn mond? I'm not even gonna think about it that much. Oké, we gaan gewoon door de deur. De eerste deur die we tegenkomen. Oh! Ja, dit. Dit is echt gewoon te gek. Wat is er
Ik heb geen flauw idee. Opeens begon even al het meubilair te dansen. En dan staan ze opeens even stil, Sam. Hier valt overigens niet heel erg gek veel te zien, geloof ik. Waarom bewegen jullie niet meer? Probeer de muziek eens even aan te zetten. Hier is in ieder geval vrij weinig te vinden. Dus ik ga er verder maar gewoon niet te veel aandacht meer aan besteden. En ik ga gewoon door naar de volgende ruimte. Ik denk dat ik maar gewoon even naar boven ga. Wat is hier? Oh, kijk. Het huis, de kamer van duisternis. Oh, jongens, toch. Duisternis moet hier pal achter die deur zitten. Ja, of hij is wel even boodschappen aan het doen. Hey, Poet Poet! Jammer dat ze niet hetzelfde pepgeluidje hebben toegepast in de game. Dat had wel even leuk geweest. Als ze dat hadden gedaan, jongen. Oh, dat had echt heel erg mooi geweest. Hier kunnen we voorlopig nog heel even niet zoveel doen. Dus we gaan daar even een andere keer heen. Wat hebben we hier? Een koelkast. Als ik jou naar binnen laat, heb ik schrik dat jij mijn wortelen vrijlaat. Dit lied gaat een tikkeltje te lang door. Misschien kunnen we eventjes hier naar beneden gaan met die lift. Ik durf te wedden dat ik daar wel in pas. Ik zal je nu al vertellen, nee, dat kan niet. Ja, zie je? Nee, dat is niet voor lieden. Dat moet ik je gewoon verbieden. Echt alles in deze wereld zingt en danst en rijmt en... Oh, that's just crazy. Wat we eventjes kunnen doen... is, we kunnen even naar oh nee, hier komen we net vandaan. Nou, weet je wat, dan gaan we gewoon even terug naar buiten. En dan gaan we, geen idee, waar zullen we eens even heen gaan? Ik zeg de aanlegstijger. Daar staat aanlegstijger. Dat kan ik lezen, idioot. Oké, nee, sorry. Oh, wat ik trouwens nog vergeet. Er is nog iets aan het begin van de game. Hier zijn geen sokken te vinden, toch? Nee. Oké, er is hier... een plankje hout. Die moeten we eventjes pakken met ons stuk touw. Dan kunnen we dat blok hout later nog gebruiken in de game. Dat is gewoon even een kwestie van... Ja, inderdaad. En nu zijn we dat touw kwijt. Good job! Ik hoop maar dat die vriendelijke boom niet al te boos is... omdat ik haar touw ben kwijtgeraakt. Dat zit vast wel goed, Sam. Nu heb ik tenminste dit schitterende stuk hout. Oh ja, het is ook echt een... prachtig stuk hout, hoor. Oh, god. Deze game. It hurts my brain. Oké, we gaan de aanlegstijger eens even bezoeken. Oké, dit is dit verhaal. Oké. Een depressieve boom. Ik ben Sam. Ik ga duisternis bedwingen en hem opsluiten in mijn speciale lichtmetalen... Ja. Ik hoef dit niet te horen. Oké, deze boot is dus bang voor water. Omdat hij bang is dat... hout zinkt. Dus de bedoeling is eventjes dat wij dit stuk hout in het water dumpen. Hey, wat heb je er net in het water gegooid? Gewoon een oud stuk hout. Waarom? Het drijft. Het drijft! Joh, wat een verrassing. Ik vind het echt zo ontzettend. Die was ook van hout. En die is verdronken. En... Wat hebben ze voor voice actor trouwens voor deze boot gevraagd? Ik vraag me oprecht af. Waar halen ze die gasten die deze stemmen doen in hemelsnaam vandaan? Ik drijf. Ja, wat een mooi iets. Oh man. Jongen, dit is geweldig. Oh god. Ik ga dood hier. Dat lijkt meer op een sok van pap. Dat lijkt inderdaad meer op een sok van paps. Misschien moet je die maar eens heel eventjes hierin stoppen. Ik denk dat het wel even goed is voor deze aflevering. Ik ga de volgende keer mijn brein nog meer kapot laten smelten. Als ik dat in ieder geval overleef. Ik bedank jullie allen voor het kijken naar deze video. Als je hiervan hebt genoten, dan weet je wat je moet doen. Beloon deze video even met dat duimpje omhoog. En voor wekelijks awesome video's, elke maandag om 6 uur een nieuwe Astral Thunder productie.
Als je abonneert en als je even het belletje luidt, dan weet je zeker dat je nooit geen video meer van mij mist. Dat gezegd hebben, ik wens jullie allen eventjes een fijne dag verder en tot de volgende keer. Astral Thunder, out!